Traditioneel begint deze Pinkstermanje met een kerkdienst midden in de bosk van Vinkleester. Om zo de uitstorting van de Heilige Geest te vieren. We danken u dat Jezus Christus leeft. De bezoekers komen benamd uit Noord-East-Friesland en de meesten komen eens alle jaren naar dit feest. De kerken in omkrieten naar daarom juist geen dienst. De mensen die hier komen, die weten wat Pinksteren inhoudt. Er zijn mensen uit alle handen kerken bij. Het is ook helemaal net te zeggen dat ze elke week in kerken komen. Hier is ook een heel groot, die komt er net al te vaak. Maar ja, dit is heel makkelijk om heen te gaan. Het hek zit hier, maar je heel in stoel en gaan zitten waar je zitten willen. En wil je vaar om zitten, wil je wat achter gewoon iets kaart zitten. Je kunt zelf je plakje zieken. Van de beleving. Hè? Het is mooi dat je soms mensen in alle dieren kennen, maar zo'n soort mensen. Dus dat is altijd wel leuk. Ja, en kom je dan voor de dienst of voor alles eromheen? Ja, eigenlijk voor alles eromheen. Hè? Ja, daar ben ik mij voor zelf, dus dan is het wel mooi als je de dienst meenemen kan inderdaad. Maar ik let er nog even het veld op met de band, naar de tent en zo. Na het amen beginnen ook alle orenactiviteiten, lieken ze een bezinningspaard. Ze werden allemaal vervuld met de Heilige Geest en begonnen vreemde talen te spreken. En op verschillende plekken spelen gospelgroepen. In de 40 jaar dat het zendingsfeest nog bestaat, is het uitgegroeid aan een happening dat het hele weekend wordt. Het is met dik 4.000 bezoekers de topdag. 150 vrijwilligers binnen verharen in het spier. De kosten van €34.000 werden vooral betaald uit giften en collectes. Dit is de verste prik voor jou? Ja. Maar net dat ik hier al hier kom, ben je wel eens sterk, hè? Wij komen uit Doezum dus. Maar wij gaan zaterdag altijd, dat is verste prik. Ja, dat vinden wij geweldig. Dat is de geest, de Pinkstergeest, komt dan in huis, dus even daar waar we